Ik moet er natuurlijk ook netjes uitzien. Hup! Oh. Omdraaien. Niet jezelf van dichtbij in het licht. Niet aan je haar zitten. Wat zei ik? Niet aan je haar zitten. Oh ja, maar kies zelf even je kleren uit. Het moet minstens zwart zijn. De bruiloft begint al over 2 uurtjes. En ik wil er extra vroeg zijn voor de champagne. Toch? Ja. Oh nee, je moet er ook nog een shirt onder doen. Niet zo. Niet met die kleurige fiets op je shirt. Maar dit is een sjaal. Sjaal? Ja, doe die sjaal maar om. Dat is een vest. Of een vest eronder. Maak me niks uit. En nog een shirt. Kom op, ben je doof of zo? Mijn oh, shirt. Oh, dit kan dicht. Ja, ik zie alleen maar broeken. Er hangen hier 100 shirtjes. Hier. Kijk, hier zo veel. Als je kunt kijken. Oh ja. Niet je haar in de war doen. Ja, goed zo. Zo is een charmante vent van gemaakt. Goed zo. Alsnog is het voor vrouwen, want ik heb eigenlijk geen kleding voor je kunnen kopen. Maar ja, het is het toch waard. Oh, die is trouwens voor mij. Zo, die heb ik al zo lang gezien. Je weet dat de auto vanzelf gaat rijden, dus dit is de autozolder. Oh, een snorhaar. Wat is een snorhaar? Oh, niks. Ik ga even op de spiegel kijken hoe ik eruit zie. Prachtig. Altijd prachtig. Toch? Kitty Pozzelmeisje. Maar we moeten ook door de doorzichtige poort vechten. De doorzichtige poort is de grootste vijand van iedereen. Oh nee toch. Hallo, ik kan hem of haar uitschakelen. Geloof mij maar. Niet je haar verpesten, Dumbo. Nog 1 keer en dan maak ik jou een stuk vlees, varkensvlees. Oh. Doe je jas aan. Ik heb al vest aan. Nou en? Oh, het is zo warm. Het is dus super koud. Oh. Zo,
Dumbo. Zo. Ik denk dat we hier moeten blijven chillen. Chillen? Ja. Het duurt nog heel lang. 5 uurtjes. Een paar uurtjes. Ik heb je geloofd zodat je echt goed je kleren kon uitkiezen. Oh. Over 3 uurtjes. Hier ging het feest. Dus, ik zou wel graag het met je willen over hebben. Ja. Over je nieuwe vrouw. Ik heb natuurlijk je nieuwe vrouw uitgekozen. Als jouw mini-tantetje. Als jouw zus. Beveel ik dat je heel goed gedraagt tegen je geheime bruid. Ik zal even beschrijven hoe ze eruit ziet. Ze is best wel knap. Ze heeft zwarte haren met een knot op. Rode lippenstift. Blank. Dus ze is een vampier. Of een zombie. Nee, ze is een vampier. Of allebei. Ja. Dus, ik heb echt jouw type uitgekozen. Zodat jij kunt trouwen. En ik eindelijk vrij kan zijn om zelf mijn eigen toekomst te bouwen. Oh, oké. Nou. Hoe heb je dat geflikt? Ik heb via sneltrouwen.nl gezien. Jo, je bent met een match bezig. Deze knoopjes moeten dicht. Ja, dat is het probleem, die krijgt niet dicht. Zweet jij wel of zo? Ik zweet, ja. Oh, oh, oh. Nou. Iedereen zweet. Nee, maar niet op een bruiloft. Je gaat er ook nog dansen. God, moet ik zo gaan dansen? Laten we gewoon even gaan chillen. Chillen? Oh, met het licht uit, op aan. Wat jij wilt. Oh, oh ja. Dan ga ik even hier zitten. Waarom nou in het donker? Wat? In het donker word je bang. Zal ik een griezelverhaal aan je vertellen? Dat weet ik niet hoor. Oké. Eentje dan. Er was eens een kat die zoveel hield van een jongen. De jongen was dom. De jongen was zo dom. Dat maakte die kat helemaal niks aan. Ze waren alleen maar de liefde van de jongen. Ach. Het liep als een geintje, maar opeens kwam de schaduw op de jongen af. En toen sleurde hij de jongen mee. De kat kwam in actie en wou de jongen redden. Gelukkig konden ze nog samen sterven tot het einde van de wereld. De liefde waren blij om elkaar weer te zien. En de schaduw kon nog even lang hier kruipen. Kom op, dat is een eng verhaal nog niet. Ik had hem zelf verzonnen. Nou, is die gaaf? Ja. Geef me toe, je bent niet bang toch? Nee. Je klinkt wel alsof je bang bent. Bang? Echt? Oh, je bent bang. Omdat je je nieuwe vriendinnetje gaat missen. Ik bedoel... Kom op, ben je bang? Nee. Ben jij bang? Ben jij bang?
lekker bang maken. Nou, je nam me toen mee naar de bruiloft. En toen was ik gewoon in slaap en zo met de bruiloft meegegaan. Ze zei, ik denk dat ik haar maar zo laat. En toen de rest van je leven, je werd steeds ouder en ouder. Toen bleef ik nog slapen. Ja. En ik bleef nog jong. En toen zei, ik word het zat. En toen ging je zoeken waar... Waar ik weer normaal kon worden. Ja, dus ik loop de hele tijd heen en weer. De bruiloft gaat voorbij. Nou, je doet alsof je gaat trouwen. Ja. En zo. En dan, ja. Je doet dan alsof je gaat trouwen en dan ga je nog feesten en dan... En ik weet niet of ik dat moet filmen. Dan leg je de camera gewoon ergens neer. Ja. Zo dan. En waar ga ik dan trouwen? Je gaat trouwen in de keuken. Oh, ik kan naar beneden lopen gewoon. Ik snap het eigenlijk niet meer. Hé,
kan je niet tillen hoor. Gaat niet. Als je dan gewoon meeloopt, dan zit je dan zo vanaf mee naar beneden. Ja. Oké, is goed. Maar dan staat het ook in de... En dan is dat niet makkelijk. Jij kon me besturen. Ik zie niet dat ze niet wakker is, dan til ik hem maar op. Hoe deed het ook weer? Hallo, wordt wakker. Het is bijna tijd.